Beetje weinig licht, hè? Wacht even. Dat is beter. Dit is het Parkstad Limburgstadion in Kerkrade. Ontzettend veel Nederlanders hebben er elke week mee te maken. Misschien jij ook wel. Sportverlichting. Bij jouw voetbalclub, de hockey, rugby, atletiek, noem maar op. Als je jouw sport soms in het donker moet doen, dan is het best wel handig als de baan of het veld verlicht wordt. Maar hoe doe je dat precies? Vandaag duiken we die bijzondere wereld in, samen met het Eindhovense bedrijf Lumosa. Zij bedenken en ontwerpen deze verlichting. Hoe zorg je ervoor dat je op tv zo min mogelijk schaduw ziet? Hoe groot zijn die lampen wel niet? En natuurlijk, hoe ontwerp je dit allemaal? Voor antwoord op die vragen moeten we eerst naar de lichtstad van Nederland, Eindhoven. Ga je mee? Lumosa is een familiebedrijf, technisch gedreven zou ik willen zeggen. R&D is onze grootste afdeling. En wij maken slimme oplossingen voor licht- en energiegebruik. Met name LED-armaturen. Waar zijn jullie ooit mee begonnen? Eigenlijk met, we hebben hier een LED-armatuurtje staan. Dit is een testmodel met de driver. Dus dat is de voeding van het armatuur en de aansturing. Daar zijn we ons in gaan verdiepen, zijn we goed in geworden. En op een gegeven moment dachten we, hey, als we die driver kunnen maken, kunnen we dan niet het hele armatuur maken. Dus toen hebben we onze eigen productiefaciliteiten opgezet. Zijn we ook de mechanische onderdelen zelf gaan produceren. En zijn we tot ons hoofdproduct gekomen. Maar dit hangt dus in de stadions? Ja, dit staat op een mast in het stadion. Bijvoorbeeld ook gewoon op een normale tennisbaantje staan er 4 en in een stadion staan er 250. Ja, oké. En dan staan er ook echt een stuk of 10 op één mast. Ik wou zeggen, want dit is een heel klein apparaatje. Ja, maar toch zitten er 72 ledjes per LED-module in. Wat bijzonder. Ik ben echt die grote joekels nog gewend, Ja, zeg maar, die dan moeten opwarmen ja, eventjes voordat ja, het veld zeker. Nou, verlicht dat is de traditionele verlichting. Ja. Die zijn inmiddels in Nederland, lopen we best wel voorop. Dus die zijn op heel veel plekken vervangen door duurzame LED-verlichting. En dan heb je minder oppervlakte nodig om hetzelfde licht. En vooral ook inderdaad die opwarmtijd ben je vanaf. Ja. Dus onze aansturing is gewoon aan-uit. Je hoeft niet de trainer alvast te bellen van tevoren. Ja. Of nee, we komen eraan. Kan iemand even de lampen laten opwarmen? Ja, ik weet nog dat iedereen, of dat de beheerder vroeger altijd zei van jongens, mag het licht uit, want daarna kan het niet meer zomaar aan. Of als iedereen het vergeten was, dan had je gewoon een half uur nodig voordat je kon beginnen met de training. Precies. Ja, dat is verleden tijd. Oh, wat fijn. Maar zeg jij nou, Nederland loopt voorop? Ja, zeker in de verduurzaming en in de LED-verletting. Ja. Er zijn natuurlijk nog wel plaatsen waar de traditionele verlichting hangt. Dat is best een investering voor een club. Maar we zien over Europa gezien, want we hebben in meerdere landen in Europa wel salesorganisaties, dat de markt in andere landen nog veel meer open en daar is nog veel meer te doen voor ons. Gelukkig. Ja. Jullie doen alles zelf. Normaal gesproken, dit soort lampen, ja, ik denk 95% komt uit China allemaal. Dat wordt daar bedacht, ontwikkeld en hier naartoe verscheept. Maar jullie denken echt niet? Ja, wij denken als je helemaal de technologie goed begrijpt, dan maak je dus gaandeweg gewoon betere keuzes. Wat leidt tot de producten wat efficiënter, compacter en dus ook duurzamer is. Dus daarom doen we inderdaad elk onderdeeltje zelf. En we hebben natuurlijk wel productiefaciliteiten in China. Maar daar zijn we zelf heel erg nauw bij betrokken. Dus we overzien de totale keten. Dus ze komen in een soort van standaard opzet. En dan gaan we ze hier nog custom uitrichten per armatuur voor de eindklant. En daarna richting het Duitsland? Ja, vanuit Nederland wordt het verscheept over heel Europa. Ja. De lampen komen eigenlijk binnen vanuit de warehouse, zeg maar, vanuit ons. En wij zorgen ervoor dat uiteindelijk het veld evenredig belicht wordt. Op een sportveld, op een voetbalveld. En dan zien jullie hier dat de lampen precies afgesteld worden zoals het lichtplanteam, zeg maar, helemaal voor ons voorbereid heeft. Zeg maar. Dat gebeurt hier? Dat gebeurt hier. Niet in het stadion zelf of op het veld zelf? Nee, wij zorgen er juist voor dat hier alles
voorbereid wordt. En de installateur heel makkelijk alleen maar de lamp in de mast hoeft te hangen, vastzetten en op een graad, zeg maar, de balk op een graad zetten. En dan is het klaar. De puntjes, de cijfers, zijn de balkjes van de lampen, zeg maar zo gezegd. Mijn collega's weten precies welk balkje op welke lamp welk puntje moet zijn. Ja. Met een laser schijnen ze dus op de puntjes. Vervolgens zetten ze de balkjes vast. En dan is de lamp dus uitgericht. Kunnen we hem inpakken, dan gaat hij naar de klant toe. Als we kijken naar één zo'n lamp, wat voor lamp is dit nou precies? Heel veel kleine ledjes zitten erop. Zoals je ziet, elk rondje is 1 led, puntje zeg maar. Oh, dus één lamp, of tenminste al die ledjes samen, Ja, dat vormt samen één lichtbundel. precies. En dit zijn 6 dezelfde lampen? In principe wel. Alleen ze hebben andere lensplaten zoals je het hier ziet. Deze zijn helemaal... Ja. Vormpje erop. En het verschil tussen deze 60 en deze 25 is dat hoe hoger het nummer is, dat hoe breder die uitschijnt. Dus dit wordt dan een 66 wide genoemd, omdat hij een 60 graden lensplaat heeft. Deze is toevallig dezelfde, maar we hebben ook medium lensplaten en narrow. Ja, het woord zegt al, medium is iets smaller, narrow is echt recht. Dat is gewoon als jij één bundel ergens op het veld wil hebben of iets. Precies. Ja. Ik kan hem een klein beetje eruit halen. Dan zie je je hebt hier... Zo. enorm veel licht die geeft. Zo, hallo. Dus, maar dan moet ook wel, als je een Moet je mast niet in hebt, kijken. als je een voetbalveld hebt met een mast van 18 meter hoog, Ja. en dan in het donker zie je het meer. Ja, dan moet zo'n ledlamp wel echt flink veel licht geven om het veld goed te belichten, Ja. om het goed te kunnen zien. En ik voel, nu Dus- ik hiernaast sta ook, ze zeggen wel eens ja, ledverlichting is ideaal, want het wordt niet warm. Echt wel. Deze wel, maar Dit omdat is, er heel veel ledlampjes in zitten, heel veel ledmoduletjes. Ja. Plus je hebt er 8 bij elkaar. Dus die genereren toch veel warmte. Vandaar dat ook aan de onderkant zie je dus een soort Oh ja, die verwarmings, vinnen. die stukken om de warmte kwijt te kunnen. Ja. Nou, in de buitenlucht wordt dat ideaal gekoeld door de wind, door de Ja, buitenlucht. vooral op hoogte Ja, natuurlijk precies. altijd de constante Ja. stroom. Ja. We hebben 3 kleurtemperaturen die wij verkopen. De 5700 Kelvin, de 4000 en de 3000 Kelvin. En dat heeft een beetje te maken met ook de overheid en wat de regels zijn. Bijvoorbeeld in Duitsland mogen ze geen 5700 Kelvin hebben op sportvelden. Zijn daar regels voor? Ja, daar zijn regels voor. Dus is het 4000 Kelvin of lager 3000. In Ja, hoe lager, hoe warmer het licht is, hoe meer oranje en roder. Precies, Oké. ja, dat. En bijvoorbeeld in Nederland verkopen we nog wel 5700 Kelvin, mag dat nog wel. Gaat volgens mij ook richting de 4000 in de toekomst. Dat willen ze ook hebben. Dat het gewoon veel meer hinder geeft voor de omgeving. Oh, ja, want 5700 is daglicht, Ja, dat is een echt bewolkte heel fel. dag zeg maar. Ja, Maar dat kan dus ook heel blauwig overkomen. precies. En vooral in het donker dan is het echt heel erg wit en heel erg fel. Ah. En de 4000 is dan wat warmer en nog steeds voldoende licht, maar Ja. minder last voor de omgeving. Maar wat doen jullie hier Ja. precies? Waarom is deze opstelling zo gebouwd? We noemen dit de burn. Als wij burn, de burn, dus niet dat het gaat branden, het is niet te hopen. Maar als wij de lampen dus uitgepakt hebben en geconfigureerd hebben, dan gaan zetten we ze hierin, eigenlijk een soort van test. Minimaal een half uur. Om te kijken, gaan ze niet kapot? Kunnen ze het uiteraard aan? Dan zou je zeggen een half uur is wel kort, want in het echte werkveld branden ze natuurlijk veel langer. Ja, Maar dat is ook om de temperatuur te checken. Celsius. Celsius inderdaad. Geen kleurtemperatuur. Want Nee, je hebt natuurlijk- Celsius, ja. Oké, Echt gewoon warmte. De warmte, ja. Stel dat deze 100 graden zijn van binnen en deze maar 50, dan weten we dat is iets niet goed. Want dat is echt een heel groot verschil. Een paar graden verschil tot 10, 15 graden kan. Ja, want die zit in het midden, dus die krijgen meer warmte van de Precies, buitenkant. ja, dan zo. inderdaad. Oké. Maar als er echt boven de 30 graden verschil in zit, dan weten we van of ze geven minder licht en dan kan je dat vaak ook wel zien. Maar goed, als we ze hierin hebben staan, dan zie je het niet in één oogopslag. Ja. Dus dan is het even van dubbelcheck. Is de temperatuur, de warmte van de lamp goed? Branden ze een half uur, dan is het gewoon goed. Dan is een maatstaaf voor ons dat het gewoon goed is. Ja, precies. En zit er ook iets van een computertje in, net als in mijn auto van hey joh, linker, rechter, achterlicht is kapot? Zeker. Dat Ja, gebeurt ja. hier ook allemaal. Kan ik aan deze kant laten zien. We hebben hier toevallig eentje open liggen. Oh Een ja. 860. Waar je de hele driver ziet. Zonder de driver gebeurt er helemaal niks.
Eens wat hier nog in mis is een PLM'tje, een soort, ook zo'n groen bord in het klein. Ja. En daar wordt alles op geschreven in de zin van wel of niet aan. Ja, die regelt de opdrachten, zeg maar. Die geeft Die opdrachten aan het geheel. Ja, maar precies. dit geheel zorgt ervoor dat de lampen aan en Dit uit is gewoon, kunnen. ja, dit is gewoon een moederbord eigenlijk. Zo, wat een ding. En dit alles helemaal zelf ontworpen. Ja, En in China maken ze dat mooi voor ons. dit heb je ook helemaal zelf ontworpen. Ja, ik niet, maar mijn Nee, collega's maar wel. als bedrijf. Als bedrijf zijn hebben we dat helemaal ontworpen. Stel, de Kuip belt. Kuip. Wat dan? Hoe ga je Wat te dan? werk? Allereerst moeten wij een DWG-bestand hebben van het stadion. Het is eigenlijk een technische tekening waarop het hele gebouw staat, dus het hele stadion. Met daarin de hoogtes van de masten, maar ook vaak de dakrand die meegenomen wordt. Hoe hoog die zit en op welke plekken de armatuur op dat moment zitten. En op basis daarvan kunnen wij gaan werken met die locaties. Laden wij in deze applicatie en op daarvan gaan wij onze armatuur erin zetten. Oké. En die berekent dan hoeveel licht er op het veld komt, zowel in het horizontale als het verticale vlak. En Verticaal ook? verticaal Ja, ook. natuurlijk. Je hebt Ja. lampen boven elkaar hangen. Nou, je hebt lampen boven elkaar hangen en ook een speler, die is natuurlijk niet alleen op de grond. Een speler die is 1,80 tot 2 meter. Ja. En je wil ook dat zijn hoofd van alle kanten belicht is. En je wil ook als je helemaal aan de zijkant van het veld staat, dat jij van alle 4 kanten belicht wordt. Dat zie je altijd op het veld, zie je die schaduws van spelers van 4 kanten. Ja. Je wil eigenlijk altijd dat de speler van alle kanten belicht wordt. Dus het is het kunstje dat jij uitvoert, of waar jij het meeste werk misschien wel aan besteedt, is om die schaduwen te Ja, dus minderen. echt de verticale verlichting, dat is wel echt het moeilijkste van het geheel. Want je moet echt van elk punt eigenlijk, elk lichtpunt wil je elk punt op het veld belichten. Ja. Ja. En dat doe je hierin, want dit Ja. is het Parkstad Limburg Stadion. Het is het Parkstad Limburg Stadion. Van Roda JC. De thuisbasis van Roda JC. En wat je hier ziet is eigenlijk elk van dit pijltje is 1 armatuur van ons. Dus je ziet hier, Nou, wat je ziet, het zijn zijn er heel wat. veel pijltjes. Nou, in dit geval zijn elk pijltje is zeg maar het volledige armatuur. Dus Ja. dat zijn 8 modules. Maar we hebben ook nog een versie waar we elke module los van elkaar hebben gericht. Dus elk balkje van dit die staat eigenlijk apart in het systeem. Zo. Om zo dus met het hele stadion uit te richten. Wat. En zeg jij van, oké, we hebben zo groot het stadion, dit is de tekening, klik, trrr, alles. Elk pijltje wat je hier ziet, dat is zelf dag. gepositioneerd in het programma eerst. Dus vanuit het wagen is de lichtbron en waar moet je heen schijnen. En dan ga je dus kijken, elke keer, je ziet al die nummertjes hier staan. Elke keer ga je kijken van waar moet ik aan voldoen. Dus je hebt hier het laagste puntje is rood, het hoogste puntje is blauw. En uiteindelijk wil je ervoor zorgen dat die waardes hier bovenin, dat die zo goed mogelijk zijn. Nu heb ik altijd geleerd, we hoorden het net al ook in de hal, je hebt natuurlijk kleurtemperatuur. Ja. Dat staat redelijk vast, hebben we al gehoord. Ja. Maar je hebt ook lux, je hebt lumen, je hebt Ja. wattages. Ja. Lumen is wat eigenlijk het ledje uitstraalt. Dus je hebt een ledje, dat is een lichtbron en die straalt een hoeveelheid licht uit. Maar dat licht kan eigenlijk overal heen gaan. Want als je de hemel instuurt, dan valt het dus ergens het op. is gewoon weg. Ja. En lux is eigenlijk wat jij meet op een oppervlakte. Lux wil eigenlijk zeggen de hoeveelheid lumen per vierkante meter. Ah, oké. Dus Dus- als we kijken naar die plafondlampen hier, Ja. dat op mijn hand, Daar straalt een x-aantal lux op. ja, dus die stuurt lumen uit. Ja. En wat ik hier zie is Ja. lux. Ja, precies. Hoeveel lichtopbrengst heeft zo'n ding nou? Nou, elk volledige armatuur heeft zo'n meer dan 200.000 lumen. lichtopbrengst. 200.000. Ja. En dat is wat die uitstraalt. Ja. En hoeveel ontvangt dan het veld? In het veld zoals we hem hier nou hebben berekend is hij 1800 lux. Lux. Iets meer. Afstand van, 50 meter plus nog de hoogte van de mast. ja. Dus het is best een afstand. Ja. Dus en je 200 schijnt ook van mast echt naar de andere goal toe. Dus daar zit wel wat Ja, ook nog. afstanden die je moet overbruggen. Dus je hebt 200.000 lumen Ja. met één zo'n armatuur. Ja. Dat zijn dus 8 lampen in dit geval. 8 van 8 die modules. Ja. Die schijnen dat uit. Ja. En het licht dat op de middenstip terechtkomt om en nabij Ja. is dus 1800 lux. Ja. Een lampje dat ik thuis in mijn schemerlamp heb zitten. Yes, zo'n 500 lumen. Wow. 200.000 lumen. Ja. En dat keer 130. 130 Ja. lampen.
lampen, armaturen. Armaturen. Met daarin 8 modules per stuk. Wow. Dus dat zijn heel veel pijltjes. Ja, ik weet niet of je dat weet, maar hoeveel watt heeft zo'n lampje van jullie? Zo'n lampje die hier hebben, die hebben 1720 watt per stuk. Dus per 8. Dus Oh, wat je hier ziet is zo'n module die is 215. 215 watt voor een ledlamp. Module. Voor een dat is heel veel. Maar Heb je nu ook van deze lampen die zijn speciaal voor de keeper van de tegenpartij bijvoorbeeld, of van de andere kant van het veld. Ja. Deze zijn voor de linkerkant van het veld. Alles is... je ziet ze eigenlijk richten naar elk punt toe. Dus gewoon elk punt wat je hier ziet, dat is gewoon een armatuur die op die richting staat gemikt. Oh, en deze, de uiteindes van die pijlen, die hebben we net gezien met die bolletjes op dat grote veld. Ja. En dat staat dan in verhouding, dus uit verhouding getrokken. Hier staan ze op 30, 40 meter hoogte. Mm-hmm. En dan naar verhouding wordt dat omgerekend, zodat ze uitgericht kunnen worden in de hal. Ja. En is het doel dan het uiteindelijke einddoel van we hebben 1 groot groen veld en dat moet zo evenredig verlicht zijn? Ja, dat is eigenlijk, bij de meeste sportvelden is dat het einddoel. Mm-hmm. Alleen bij het stadion komt er nog veel meer voor kijken. Want je hebt dus ook de camera. Voor de camera moet je altijd voldoende licht hebben. Dus die camera die staat op een bepaalde hoogte en die kijkt eigenlijk altijd vanaf één kant van het veld. Dus die kant moet ook een bepaalde verticale lux hebben. Is de kant van de camera beter verlicht dan de andere kant? Zie ik dat als toeschouwer? Nee, in principe is altijd wel symmetrisch alles uitgelicht. Dus alles is even goed. Maar van het camera is wel echt een uitgangspunt die ook gemeten moet worden. Dus dat zie je eigenlijk ook dit puntje wat je hier nog ziet. Dat is de camera. Dat is meegenomen als camera om daar ook nog metingen op te doen. En dan net zoals bij stadion heb je ook nog de CRI. Dat is ook een dat is de kwaliteit van de kleurtemperatuur. Echtheid, toch? Ja, inderdaad. Ja, de kleurtemperatuur inderdaad. De color rendering index. Dat is hoe wagengetrouw jouw ogen en camera's kleuren interpreteren die van de sponsors en van de kleuren van de club. En zo. Ja, dat het niet te roze wordt of niet te groen. Of... Ja. En die moet ook hoger zijn in een stadion als bij de gemiddelde amateurclub. Wat? Ja, dus daar komen wel wat andere dingen nog bij kijken inderdaad. We hebben net gehoord het wattage, dat soort dingetjes. Maar hoeveel elektriciteit vraagt zo'n gemiddeld stadion nou? Heb je daar een idee van? Ja, dat is afhankelijk van op welk niveau ze hem ook zetten. Want je hebt dus het maximale level is UEFA level B. Dat is een bepaalde standaard waar bijvoorbeeld Europese wedstrijden mogen worden gespeeld op het vrouwenniveau. Mm-hmm. Europees niveau voor de mannen heb je dan weer net iets hoger nodig. En dat hoger is meer licht? Meer licht, ja. Dus dat is, maar zit daar een verschil in? Ja. Ja, het is natuurlijk een Rode JC, die zit in de keukenkampioen-divisie. Die hebben andere budgetten als een PSV die in de Champions League speelt soms. Ja. Dus om dat wel gelijkwaardig te houden, dat de kleinere clubs niet net zoveel hoeven te investeren als de grote clubs, zitten daar verschillende rankings in. Ja. Ja. Maar wacht even, wat je nu zegt, je hebt een Rode JC, je hebt verschillende divisies natuurlijk qua voetbal, als we het over voetbal hebben. Ja. Maar de ene club hoeft hun lampen dus minder fel te zetten dan de andere club. Nou ja, in principe zou je ervoor kiezen dus voor minder lampen. Want je hebt minder licht nodig, dus je hebt minder lampen. Ja. Alleen, net als dit stadion, het is een groot stadion. Die hebben de ambitie om ook weer hoger te komen. Mm-hmm. En om eventueel de Europese wedstrijden te kunnen hosten. Ja, dan moet je gewoon investeren in het hogere lichtniveau. Maar wanneer je voor jouw wekelijkse wedstrijd dat niet nodig hebt, scheelt het een hele hoop energie als jij hem terugzet. Aha, ik dacht gewoon ieder stadion, we hebben zoveel licht nodig en dat gaan we erin zetten. Maar daar zit dus nog veel meer achter. Ja. Ja, het is ook een beetje toekomstvisie van hoeveel wil je over 5 jaar hebben. Ja. Denk je dat je over 5 jaar meer licht nodig hebt, dan kun je daar nu alvast investeren. Ja. En als ze nou bijvoorbeeld, ik kom uit Den Bosch, bij ons FC Den Bosch, die hebben nou in één keer de intentie van, weet je wat, we willen naar de Eredivisie. Ja. Dan moeten ze dus beter gaan voetballen, maar ze moeten ook meer licht hebben. Ja. Kopen. Ja. Oké. Dat is nog nooit gehoord dit. Ja, iedereen gaat er altijd maar vanuit van, nou oké, die verlichting als ik aan het voetballen ben, dat werkt gewoon. En dat is heel vanzelfsprekend. Ja. Maar goed, er gaat altijd wel wat aan vooraf. Zo'n installatie moet gebouwd worden. Je moet ook zo'n installatie onderhouden. Dus ja, je ziet het hier beneden hebben we het eerste kraaiennest al zitten. Ja. Ja, en die zie je ook
op heel veel plekken gewoon terug bij reguliere sportclubs. Hè. Vogels gaan ergens zitten poepen. Je hebt natuurlijk op zulke hoogtes enorm veel met weersinvloeden te maken. Dus zo'n installatie wil je die in topconditie houden. Nou, daar heb je bedrijven voor nodig, zoals wij. Ja. En wat wij dan doen in zo'n geval is, als zo'n lichtplan klaar is, dan weten wij dus ook van, we hebben bijvoorbeeld in deze mast 20 armaturen nodig. Die zetten we allemaal op deze posities zo neer. En die hebben eigenlijk allemaal een eigen richtpunt op het veld. Ja, dat zijn die lasertjes die we hebben gezien bij het uitmeten. Ja, nou, dat zijn 2 verschillende dingen eigenlijk. Die lasers wat jij hebt gezien, daarbij wordt echt het armatuur voorgeprepareerd. Ja. Dus je kan je voorstellen, dit armatuur is specifiek op deze plek ingetekend op dat lichtplan. Ja. Dus dit is dan bijvoorbeeld armatuur 1 en die balkjes die hebben allemaal een bepaalde positie, zodat dat lichtbeeld vanaf deze positie precies goed is. Daarnaast moet natuurlijk de gradenhoek van het hele armatuur. Oh ja, de kanteling zeg maar. Ja, de tilthoek. Ja. En natuurlijk je draaiing. Die moet ook nog kloppen met de draaiing in de tilthoek uit het lichtplan. Ja. En dat is wat wij hier doen. Dus waar jij het net over had, dat is wat in de fabriek gebeurt. Dan worden die individuele balkjes goed gezet. En wij zetten dan het complete armatuur op de juiste positie neer. En hoe doe je dat dan? Want ik zie nergens graden staan of nergens iets. Er wordt een gradenboog bij gebruikt. En, wel? In combinatie met een laser. Dus we zetten het veld uit. Er komen allemaal pionnen op het veld. En dat staat gelijk aan de coördinaten die in het lichtplan zijn genoemd. En vanuit de mast, eigenlijk vanuit het armatuur, gaan we dan met de laser richten op die pion. En op het moment dat die laser daar de correcte positie op staat, dan wordt het vastgezet en dan staat hij goed. Dat is gewoon een pionnetje op het veld? Ja, heel droog eigenlijk, heel simpel. Ze denken van, wat een techniek allemaal. Nee, we moeten een pionnetje op het veld. Ja. Je ziet hier een kabel lopen, die roze kabel. Ja. Nou, dat is gewoon een CAT-kabel, dat is eigenlijk je internetkabel. En die verbindt eigenlijk ieder armatuur met elkaar. En vanuit hier gaat er ook een centrale kabelbus met deze kabel naar beneden toe. Die komen allemaal vanuit iedere mast, vanuit de hele dakrand. Komt allemaal samen in de technische ruimte. En daar staat een mengpaneel. Daarmee kun je hele lichtinstallatie inregelen. Dus al je controls kun je doen. En daarom kunnen we ook hele mooie lichtshows maken. Bijvoorbeeld bij de opkomst van een wedstrijd of op het moment dat er gescoord wordt. Vindt de KNVB niet zo leuk, maar dat kan wel. En daarnaast kun je echt voor sfeerverhogende activiteiten gaan zorgen. Op het moment dat je bijvoorbeeld zegt van we gaan een evenement organiseren. Ja. Dus steeds meer stadions. Daarvan zien we gewoon dat verlichting in de dakrand hangt, volledig. Of dat ze nog een klein mastje boven op het dak hebben staan ergens. Maar ik vind het persoonlijk altijd wel vet dat als je vanaf ver aankomt rijden en die verlichting staat aan, dat je dan gewoon 30, 40 meter boven het maaiveld die lampen al ziet branden. Denk van, referentiepunt, daar moeten we naartoe. Ja, dat is waar. Maar het spreekt ook altijd wel voor je club, vind ik. Dat is wel een soort van uithangbord. Kijk, het wordt weer gespeeld vanavond. Als je hier die hele vallei ziet, je ziet meteen wanneer Roda JC speelt. Ja. Die zien het meteen, dat is fantastisch. Ja. En hier draait het dus allemaal om. Een goed verlichte wedstrijd die er zowel vanuit het stadion als op tv goed uitziet. Nooit gedacht dat er zoveel techniek en planning bij kwam kijken. Enorm veel dank aan Lumosa voor het kunnen maken van deze video en het mogen meekijken bij wat zij doen en maken in Eindhoven. Dank aan OVI Enschede voor de uitleg boven in de toren. En dank aan Roda JC voor het eventjes mogen lenen van hun stadion. Dank natuurlijk aan jou als je lid bent geworden via weetjedatok.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.